De culturele reis giet ik terug het beeld. Jazeker, sterker nog, die is ik begon hier op het beeld en daarom ben wij er ik bij. En hier, dat is Oude Ziel, want in Oude Ziel is dit weekend Piepskoft, een huiskamerfestival. Hartstikke leuk, jij aast nog wel meer hoor. Maar we zijn dus op het beeld, onderwijs om culturele haardstad van Europa te worden. En de Waardenotaar smiet ik al van alles op zoals Piepskoft. Het beeld, en daar viel ik me helemaal thuis. Ik denk dan altijd toen... prachtige vierzichten en volgens mij ben ik een heel soort keuzes. Daar wettingstoof vooral doen hier in Oude Ziel. Ja, ik die keuzes eigenlijk. Die mooie Lietse huisjes op de Oude Ziel en Nijbeeldiek. Ik vind dat prachtig. Ik denk altijd van, ik moet eigenlijk zo'n huisje hebben. Zo'n mooi Lietse ateliertje. Zo wat van weer wezen. Ik heb straks een peteer mooi Sietse Keizer, oerde Oude Ziel. Dat aast. Nou, we staan nou in het centrum van Oude Ziel en het sociale hart. Dat is hier café Het Grauwe Paard. Keusnes dus, de Diek, het Waard en Oude Ziel, dat zucht er sa uit. Op het terras bij het Grauwe Paard van Auke. En naast mij op het terras zit Tjerk Kooistra, artistiek leider van Piepskoft. Welkom. Nou, doe je dat op een heel soort locaties hier in en om Oude Ziel bij de meesten thuis. Waarom? Ja, wij woonden graag dat het leegdrompelig waren en toch huizen of tuinen of dwarpshuizen of kroegen iepen te stellen. Dan wordt het leegdrompelig voor zowel de bezieker als de artiest of kunstenaar of gewoon diegene die wat zien wil van zijn kunst of ambitie. Hoe Shinlitten sprutsen, wij kennen wel even wat Shinlitten, want juist jong wie je collega Duke Kroeze, mooi jouw collega Jildau Tjulker al hier ik in Oude Ziel, maar heel over trouwens, om te zien waar dan afspelen Piepskoft. Zullen we dan nou even naar Ruben Busta? Dan kunnen we daar even in de tuin zien. Mooi. Kunnen we daar eerst even in? Ja. En die zijn van hier uit de omgeving, hebben die gemaakt? Ja, allemaal schilders die hier uit de omgeving komen. En die willen wel, die wouden hier de schilderij wel exposeren. Leuk. En hoe gaan jullie het doen met de muziek? Ja, nou, het staat nou nog binnen en dat komt dan, als het zover is, komt het hier buiten te staan. Mooie studio heb je hier. Ja, een mooie hok. Ja, hier hebben we alle muziek op. Met de band, alleen. En ik speel alles. Leuk. En wat ga je nu bijvoorbeeld van zo'n Herman Brood spelen dan? Ja, Saturday Night bijvoorbeeld. Volk! Hallo! Wat komt hier in het pakhoes? Alweer film. Oké. Ik wil 4 woorden film voor de Oude Beeldziel. Leuk. Nou, we gaan even een programmaatje meenemen. Misschien kun je hem die er even ergens ophingen. Ik dacht, dat is wel leuk. Ja, dat is prima. Nou, het komt alweer goed, hè? Je zit wel. Hey, hallo. Ik kom even een programmaatje brengen. Ja, dank je. Kijk eens aan. Jullie zijn al best opgeschoten. Ja, het is voor de Mandela-workshop van Snijde Midi. Leuk. En dan wordt het dan ongeveer dan? Ja, dat is de bijvoorbeeld bedoeling. aquarel en kleurpotleer. Leuk. Nou, dan gaan we nu nog even naar Auketa.
En dan komt hier het podium? Ja, ik denk weer wat. Zo wat tussen die dingen in. En dan, Ja. dan kun je beter beginnen met, we beginnen met Togo Lucky. Ja. Dan gaat daar een zware check even. En dan Richard Weiland en dan doen we het laatste aan de Vries even nog. Nou, dat is goed. Zo moet het dan wat. En dan hoop ik dat het maar wat aardig weer wordt. Ik hoop ook dat het wat mooier wordt als vandaag in ieder geval. Hoi. Nou, het waar is nou in elk geval mooier. We hopen dat dat snijden vanzelfs ik is. Dit idee komt bij de meesten zelfs wel. Vertel eens. Nou, we hebben hier een paar sessies gehad met de meesten. Maar de vraag van wat is hier al, wat libbert hier en wat zou je hem graag nog eens een keer willen. En toen zijn de meesten, wij hebben hier een heel soort skaat aan kunstenaars, maar ik een heel soort verborgen kunstenaars. Meesten die ik wil doggen en ik wil wat zien laten willen. En zo kwamen we onder praten en zo kwamen ze tot het idee Piepskoft. Dus een festival, gewoon door het dorp heen en elke nie die maar wat ken of wat zien laten wil, die doet dat. Het varieert heel erg. Dat varieert echt van het zendlitten van je tuin onte mij, het spelen in een band onte mij, je kunstzendlitten, dus je kunstwerken, alles wat er maar te knijden had. En wat smiet het de meesten nou op, behalve dat zo'n leuke snijn, hè? Nou, het smiet op dat alles onder elkaar verboen wordt. En dit is natuurlijk wel een heel boen dorp al, maar nu liet ik elke nie even zien wat ze doen. En tegelijk is het op één dag vindt het al je plak. En dat is wel iets wat ik hoop ik blauwe zil. Dus dat ik takken me weer oppakken of één keer in de safratiet. Omdat het gewoon nou al zal libbet. Is het ik zei van dat oude ziel nou meer de dwarren dan iepen zet ik naar de boetenbraad af van wat je er al zit? Nou, het is in eerste instantie gewoon van wij, ik begin al als wij te praten, maar in oude ziel lid ze gewoon zien wat ze kennen. En elk die dat zien wil, is welkom. Nou, snijn en de takong is vergees, hè? De takong is helemaal vergezen, ja. Oké, nou hopen dat het waar dan ik zo mooi is als nou, dat zou toch wel heel noffelijk wezen. Wij gaan verder mooi muziek, want we zijn daar uw laatste kandidaat, de zesde kandidaat, om kans te maken om de Simmerhit 2011 voor Omroep Friesland te maken. Dus het wordt nou echt spannend. En de laatste band, ze komen uit de Griek en omkrieten, ze jitten skraal en ze speel je zonnebril. Ramen even in mijn zekerheid. Brandend rubber en de banden glad. Zinnen baden op het Lentse strand. Reden billen en de naad voor zon. Wat slippers en mijn kwade broek. Blikjes bier op die paard gaan doen. We simmer heel het hoe staat stil. We nergens in een zonder zonnebril. Zonnebril. Get nergens in de zon. Zonnebril. Zit naar de rode trommel. Zonnebril. Bibi, bibi. Zonnebril. Daddy de zonnebril. Baby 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 zonnebril. Woe! De band Skraal maakt nummer Sinnebril en ik stap naast jonger Jorn Itzeda. Wat is voor jou nou het ultieme simmergevoel? Bierken, barbecue, mijn vrienden. Wat zwemmen, op pa, dat is simmer. Is het dan een soort ding, deze simmer? Voor z'n vier het mooi waar hier hoor, absoluut ja. Ik ga naar je barbecue van de gamma, dus... Oké, de piep weer de letter wel uit. Ja, maar uit. Maar ja, aanstaan is misschien helemaal niet meer een soort iets voor barbecue. Want stel je voor, als je hem winnen, dan maak je hem soort in de bak, hè? Ja, maar dat is ook leuk. Dus als het simmer is en we gaan mooi wat spelen, is dat alleen maar mooi. Les van zenuwen al? Oh, beetje zo, ja. Want nou komende manje wordt in Noorderwien bekendmaken uit de 6 kandidaten waard de Simmerhit voor Omroep Friesland maakt Cecil. En de winnaar speelt het oorwieken ik bij u Simmer in Friesland live en dan ben we in Snits. En misschien begint dat wel. Ik weet het net, spannend wordt het. Maar dat is in de toekomst. Wij zullen nou eerst even in het verliezen, want het verhaal van de skietnes van het beeld, dat is een prachtig verhaal, Douwe. Dat is zeker een prachtig verhaal, Miranda. Ik sta hier met Sietse Keizer. Keizer had ik het goed zien beeld, hè? Ja, Keizer, ja. Keizer. Dit is het oude ziel, zeggen wij. In het Geefries is het natuurlijk oude beeld ziels. Dan mag je dat zeggen. Waar staan we nou? Wij staan hier op Koningsstreek. En je hebt hier mooi zicht op een oude geul in de Middelzee. De oude rij vroeger de Leien hieten, ja. En die komt hier uit op?
Die komt hier uit op een kooivaart. Het is een stukje kanaal, daar kan ik straks nog even wat over vertellen. Want ik wil inderdaad iets vertellen over hoe het Oude Ziel ontstaan is. Hè? De vorm ook van Oude Ziel. Want ja, het is hier allemaal recht en slecht op het beeld. Het is hier recht verkabeld, maar Oude Ziel, het is heel apart. Er zit een hele rare draai. En in het kruis, zeg maar, hier op een piep. In het water, maar ook in het dik. Een knik in het dik. En het komt eigenlijk door Monniken, hè? Ja, we hebben Monniken uit Mariengaarden en Lidlum. Die kwamen hier van weerskanten over de Zuimerdiek. En die lag wat noordelijker. En eerst was er ook nog een meander, een slinger. Die liep daar verderop. En Alex is dat, ja, daar begint Alex de geschiedschrijving van Oude Ziel. Uit bekende bron. En ja, in die Zuimerdiek is dus een dikdeurbraak geweest. En toen een kolk? Ja, er ontstond dus een diep gat, een wiel. En toen moest er een kolkmuur, een kooimuur moest gemaakt worden. Anders raakt het helemaal dichtslipt, het opbeeld aan de noordkant. En ze hebben daar de zeeskippen in Hartverzijl. Die kwam dan van Naaiziel. Het bestond nog niet, het kreeg in 1600 inpolderd. Maar die kwam dus uit het noorden en die kwam hier invaren met allerlei bier en wien en Lakense goederen. Maar in ieder geval... Goed van het café hier, het Grauwe Paard, want dat weer toen ik al. Ja, er waren ook al kroegen, 3 kroegen zelfs hier op de hoeken. Ja. En die kolk, ja, die is aan 1655, want toen is die geul dicht geraakt. En hij is ook de sluisdempt op Naaiziel, is die bewaard gebleven. Maar ze hebben in 1505, een belangrijk jaar hier, hebben ze zelf deze diek ophoogd. De Zuimerdiek, die inmiddels in de kronkel hier ophoogd. En ze hebben hier oplaast die slinger dichtgegooid, de kolk. En nu is het zo dat het hier nou hinelooit. Ja. Het is echt een mooi te worden om het hier eens een keer te bezien. Want het is inderdaad rucht slucht als de oude beelddiek en alles is. Maar hier krijg je niet. Krijg je net, nee, hè? Nee. Klopt, ja. Welke je nou het allerbeste steen om dit hier even te zien nog kwaad? Nou, ja... Alex mooie plattegrond van boven dat bekijken. En dat heb ik ook heel veel beschreven in de Beeldse Post, al op een woensdag. Ja. En dat is nou te kort om dat uit te leggen. Maar je ziet hier wel vanzelf geweldig mooi. De kolk is luidt daarachter. Er was een kaatsclub. En gelukkig kon ik dat alle wat bijna vinden. Omdat we in Blokziel met mijn vriendin Monique Wuivels liepen. Ja. En daar luidt nog zo. En toen viel het kwartje, viel de puzzel in. Ja. Keizer, tieren dank. Wow. Mooi waar, hè, erbij? Ja, mooi waar erbij. Wij gaan eventjes het dorp in, want ik denk dat Miranda ergens een winkel in gaat. Goeiedag. Dankjewel. Ik zal eens misschien nog een keer wat lekkers krijgen. En dat mat vast wel hier in het winkeltje op de hoek. Sielstercakejes, dat lijkt mij wel aardig. Het is een winkel die het ooit begonnen is door de gemeente. Want die vond het heel belangrijk dat hier een winkel wie een Oude Ziel. Maar diezelfde gemeente zei op een gegeven moment van wij houden mij op. Ik kom zo aanrekenen, mijn beurs laat nog in de kroeg, denk ik, bij Auken. En toen zei Wijke de Vries, ja, het materiaal er ook in die winkel, hè? Ja, zeker. Tuurlijk. Een dorp zonder winkel is eigenlijk niks, vind ik. Ben ik via de dood echt dan, excuus. Ja. En dus ja, ik denk van leuk. Het lijkt me hartstikke leuk en het gaat goed. En ja, helemaal leuk. Want wat is de budgetting van de winkel voor de Oude Zielsters hier? Nou, een stukje sociaal gebeuren. En, wat voor manier? Ja, nou, de meesten komen weer op een lap, hè? En een praatje en ja, gewoon leuk. Maar elkaar omgaan en iedereen die komt weer de deur uit. En... Het is een beetje een moedingsplak, ik wil misschien. Ja, ja. Het is gewoon het sociale van het hele dorp, vind ik. En ben je nou vooral de mensen hier of ben er ook een soort toeristen? Er ben ik een soort toeristen. Dat trekt steeds meer om, ja. En nou, die komen hier dan ook een flesje drinken, een koekje voor onderwijs, een wc-rol voor op een fiets. En, dus, ja. Een keer ervan leven? We het erbij. Nee, het is een leuke hobby. Een leuke hobby. Doe je dat uit leefde van het dorp? Zo is dat, ja. Helemaal leuk, ja. Tieren dank. Ik kom zo meteen de cakejes aanrekenen, want wij zullen eerst naar Tim de Vries staan. In ons programma heb ik heel tijd jonge talenten, want wij staan zij in 2018. Nou, Tim de Vries, die maak je in de gaten houden. Kwadlien speelde er nog in de Grote Kerk in Sint-Jabik en doe er al zijn een Friesk vioolvoender, want dat dochter viool speel je. Hij woon al verskate prijzen, door de weekend in vooral bij zijn mem in Zaandam, maar weekends komt hij hier bij zijn huid. En dat is kreuwer en dichter Abe de Vries.
Vlien weekend zocht ik hem op bij Zwarte Haan. Wanneer dacht je, ik wil viool spelen? Toen ik 7 jaar oud was, in de auto op weg naar Italië, op vakantie. En mijn moeder draaide een cd Stabat Mater van Vivaldi. En ik dacht meteen, toen vroeg ik aan mijn moeder, wat is dit voor instrument? En toen zei zij, het zijn de violen. En toen zei ik, nou, ik weet al wat ik ga spelen, viool. Je kan je emoties er heel goed op uiten. Wat voor emoties? Als je blij bent, speel je vrolijke stukken. Verdriet, boos. Ja, en nog onbekende emoties. Ik hoop ooit groot violist te worden natuurlijk. En naar de conservatorium te gaan. Maar dat komt nog, hoop ik. Meestal in Friesland oefen ik iets minder dan bij mijn moeder in Zaandam. Maar ben ik veel buiten. Omdat het zo mooi is. Het was zuur een privéconcert daar bij Zwarte Haan. En wil je nou zelfs ik eens zien? Dat kan 28 oktober speelt Tim de Vries, een naam om te onthouden dus, in de Harmonie in Ljouwert. Ik zit nu in de Ademplaats, nog hield het in Oude Ziel zelfs. En de gemeente Het Beeld, ja, dat is een beetje een magische plak van keuzes, heb ik het idee. En ik weet net wat ze nou lokt, dat de grens is tussen land en zee. Maar misschien kan ik het beter om de kunstenaar zelf vragen. Kirsten Zwijnenburg. Wat vind je hier als kunstenaar? Veel inspiratie. Dit landschap is heel ruim. Het is heel veel mooie luchten. Het is mooi lijnenspel van de akkers en de wegen. En de rust om lekker te werken. Maar kun je dan winterdag net helemaal slucht worden? Nee, want dan zit je ook lekker te werken achter de ezel in het atelier. Dus dat gaat goed. Lokt dat zo'n soort kunstenaars? Want ik heb wel het idee dat je best wel wat zit, hè? Ja, er zitten er heel veel. Al vanaf de jaren 60, 70 is er een hele stroom kunstenaars hier komen wonen. En nog steeds komen mensen hier die kunst maken op allerlei manieren. Muziek en beeldend, fotografie. Ja. Versterkt dat elkaar dan, als je er al heel wat zit, dat er een heel type meer bij komen? Ja, dat maakt inderdaad wel aantrekkelijk ook voor anderen. Van er is dan een klimaat, en een soort kunstkring waar je kan bij aansluiten. Dus dat trekt. Want dit weekend net, maar het weekend daarna heb je het Slikwerk weekend. Wat is dat precies? Dat is een route langs 25 ateliers op de Oude Beeldijk, Nieuwe Beeldijk en Sint-Jacobi-parochie Minnertscha. Kan je overal bij de kunstenaars binnenkijken en het werk bekijken. Dat doen we voor het zien hier, dus dat het succes. Maar wat smiet het nou krek op? Aandacht, dus mensen verkopen ook wel wat. De kunstenaars verkopen ook wel wat. En het is gewoon een heel mooi plaatje voor het beeld als voor toerisme ook. Ja. Kan dat nog meer wat jou onbelangrijk? Oude Ziel nog meer op een kaart zetten? Ja, maar daar zijn we hard mee bezig. Ja, dat gaat wel met de Noordelijke Elfstedenvaarroute en zo. Dat is wel in de running. Ja. Dank en succes. Net dit weekend, want dit weekend is dus Piepskoft. Maar oor weekend, Slikwerk weekend, Iepen, atelier, route door de hele gemeente Het Beeld. Ja, die Noordelijke Elfstedenvaarroute die wordt verdiepen. En dat moet ik weer een soort toeristen hier naar deze, misschien toch wel een beetje een uithoeken van Friesland heli. Ze willen je graag profiteren van de toeristen. Elke week hebben we een familie. Dat is dit keer de familie Polstra. En die is net waar te slaan uit Oude Ziel. Want, ik ga er even bij zitten. Tjeerd, hoe vier je familie waarom? Hij is op ziekje kind. Ja, een neef van ons die had de stamboom uitzocht. En dan bleek dat sinds 1600 dat er al Polstra's binnen. En die komen uit of Anjem, daar ergens weg. En sinds 1800 binnen eerst de Polstra's hier komen. Ja, en kun je hem hier binnen genoeg verzinnings voor jonge mensen? Ja, er is hier van alles te doen. Mooi café, allemaal sportclubs, goede school. Dus prachtig dorpje. En werk? Voor het werk moet je vaak wat verder voort, maar dat is geen probleem. Want daar is een skoft in IT zitten, ik, hè? Bij die huid in het akkerbedrijf zit. Ja, klopt. Ik ben in de IT begonnen.
Ik ben gedetacheerd geweest. Ben ik van Groningen tot Amsterdam heb ik overal zitten. En ik overal wennen doe? Nee, altijd hier weg. Ik had een leaseauto, dus ik kon overal komen. Ja, want ik had hier mijn vriend, voetbal, dus ik wou hier blijven. Verneem je hem iets van de krimp dan, of helemaal net? Nee, het is hier een gigantische babyboom. Oh! Geen hem die in? Ja, allemaal dames met dikke buiken. Dus nee, er is geen sprake van krimp. Eerlijk groei. Ja, dus geen lietse klassen of zo? Nee, mijn dochter die zit zelfs in klas bij juf Sjoertje in dat. En die zit met 29 kinderen in de klas. Zo, dat is ik heel druk, hé? Ja. Maar wel leuk, denk ik. Ja. Dus ik neem aan, je wil je eigenlijk nooit weer waaien, hoor. Nee, dat is niet de bedoeling. Nee, we wonen hier goed. Ja. Ik ben er ook mensen die zeiden van ja, het beeld als winterdag is toch wel vreselijk, ja? Die stilte en dat grauwe. Nee, dat valt best met. Ja, nee, dan gaan we naar de ijsbaan. Dan gaan we daar après-skiën of naar Auken, après-skaats. Ja, dus er is hier altijd wat te doen. Auken speelt een belangrijke rol in dit dorp, hek wel in de gaten. We hebben misschien wel een beetje last van de blues, maar ja, dat komt dan wel goed uit dat je muzikant bent. Dat is Alan Laws. Hij komt van Londen en vond hier ik zijn plak. Dit we maar even naar hem jaren. Alan Laws, wie dat. En het terras zit hier intussen vol, dus een groot applaus voor zelfs. Dan mag je toch wat uitlezen. Je komt van Londen en dan kom je hier. Wat vind je hier wat je in Londen net vindt? Nou, kijk, aan die kant op is het Noorderleeg. Prachtig, rust, ruimte, de natuur. Dus dat vind ik hier. Maar krijg je dan ik de blues van die lange winters hier? Nee, helemaal niet. Nee, de blues kan je overal krijgen. Hè? Dat zit in je kop. Dus hier krijg je gewoon rust, ruimte en nou, dat is het. Dat vind je ook noffelijk, die rust? Ja, vooral op Noorderleeg, waar de vogels zijn. Dan zit ik daar vaak buiten dijks. En nou, dat is prachtig. Jou dat jou ook inspiratie voor de muziek? Nou, dat wil ik niet zeggen, maar goed, je kan overal muziek maken, zeg ik. Dus in die zin, de muziek heb ik meegenomen en dan blijf ik spelen. Dat zit in jou? Het zit in mij, ja klopt. Ja. Nou ja, we kunnen er heel lang op praten, maar misschien kijk ik nog wat spelen. Wil je eerst eens wat je nog spelen gaan? Ja, dit heet Harmonica Boogie. Door ik nog even de aankondiging, want dit wie simmer in Friesland live vanuit Oude Ziel. Oren weekend dan ben we in Snits. 200 historische skippen lezen daar. De boord gaat toen niet dat, dus dat is weer een heel oor verhaal. Hij heeft natuurlijk ook de winnaar van de simmerhit van 2011, die trouwens komende maandje dus in Noorderwien bekend maken wordt. Ik zou zeggen, Oude Ziel hier bedankt. En wij luisteren nog één keer naar Alan Laws. Dank je wel. Yeah, my baby left me with a mule to ride. When my baby left me with a mule to ride. When the train left the station, my mule lay down and died. If I can't come in, let me sit down in front of your door.
If I can't come in, let me sit down in front of your door.